ik met de bal ben geboren. En met de bal dood ga, denk ik. Maar ik ben een typische balspotter. Ik heb altijd gevoetbald. En ik ben docent op een CIO's geweest, CIO's in Heerenveen. En dat was mijn vak, was basketbal, handbal, volleybal, zaalhockey, veldhockey, softbal, honkbal. Dus ja, Gaat we deze week nog wat speciaals doen? ik ga morgen naar Rotterdam. En dan komen de ballen van de Euromas naar beneden. En die gaan we uitdelen en ik ga naar de korfbalfinale, morgenmiddag, morgenavond. Ja, dat gaat leuk. Worden we kampioen? Waarmee? Voetbal. Met jonge Rijn. Nou, dat is garantie niet geven. Ik hoop en verwacht eigenlijk ook dat we bij de laatste team komen, dan gaan we naar Olympische Spelen, want dat is het grote doel. Hè. Maar kampioen, ik denk dat we niet zo goed zijn als de vorige keer, omdat we Huntelaar niet hebben, maar wij zijn er iemand anders op staan. Huntelaar was wel heel belangrijk. En ik denk dat Engeland en Italië heel goed zijn. Dus die zitten gelukkig niet bij ons in de pool, maar de Engelsen hebben echt een heel goed team. Nou weet je dat we hier staan. Maar het is goed, we spelen thuis. Nou, En er veel meer in deze kans. Succes in ieder geval.